We hadden startkaarten voor 11:05. Maar gelukkig mochten we nu beginnen om 8:15. En daarom gaan mijn kaarten in de aanbieding. Wij hadden kaarten voor kwartier voor 11, maar dat vonden we wat te let. Daarom hebben we die in de verkeer dienen en ik heb nu kaarten voor 9 uur. En zo binnen nog een paar 100 oren. Websites als Marktplaats staan er vol mee. Uit een belroentje bij de ombiedersdel doch blikken dat de meeste renners graag jeder starten willen. Want daar is ze aardig voordeel in. Dan heb je wat meer tijd, dat je dus een kwartier voor 11, ja, de morgen is super haast al helemaal om. Dus dat je dan nog beginnen moet. En het is 12 keer een heel kilometer, dus dat is nog wel even je bent nog wel even bezig, zeg ik maar zeggen. Het feit dat je niet helemaal achteraan loopt, daar hou ik persoonlijk niet zo van. En dat je op tijd ook weer binnen bent, zodat je eventueel nog met elkaar, vooral groepen hebben dat waarschijnlijk vaak, dat ze daarna nog even samen kunnen gaan eten of iets leuks doen. Nevens de organisatie van de marathon is het aantal te keer onbeheerde kaarten net meer als andere keren. Toch is het wel opvallend dat je bedenkt hoe groot dat de run op kaarten weer in januari. Ik weet net zo goed hoe dat kennen. Dat is een vraag denk ik aan de mensen die kaarten te keer aanbieden. Wij hebben natuurlijk wel een idee. Meestal koop je in januari kaarten. Dat is 4 maanden voor de slachtenmarathon. Ik denk dat een heel soort mensen kaarten koop je met het idee van en ik nou aan trainen. En ik kan me voorstellen dat bij een aantal mensen dat trainen er net echt van kaam is. Dat kan me voorstellen dat dat iets mee te maken heeft. Misschien de voorspellingen van het waar. En wilst de kuierders haar laatste trainingsroentjes doggen, is ook het finishplak bij Jester Bjerm haast klaar. Dat is om deelnemers toons die vrede gelegenheid te gaan te zien hoe het alles erheen leidt dit keer. Dan kun je alvast zien waar het de bussen binnen, waar het de parkeerterreinen binnen, waar de wc's binnen, de volledige hospitality, alles staat er van klaar. Als je van tevoren even een blik werpt, dat helpt de dingen maar vast nu. De komende 2 dagen wordt er ook nog een Lieds Festival houden op het finishterrein. Zo wordt er onder andere een trekker drive-in organiseren en is er een concert van zanger Gerrit Bredeler.